Hey allemaal, vandaag maken we een simpel gerechtje, een lauw winterslaatje. Zoiets echt dat de bomma maakte vroeger, zo lang geleden, als ze op de koude winteravonden in de winter zo. Nu, wat hebben we daar allemaal voor nodig? Ten eerste een krop salaat. Heel belangrijk, goede frisse salaat. Die doen we in de kom. En worteltjes. Wij zeggen in Leuven wettelen, of potjes zeggen wij ook. Die leggen we gewoon mee in de kom. Nu, als je zelf geen krop salaat hebt thuis, kun je dat gewoon vervangen door schelletjes bladerdeeg. Dat is ook top, dat smaakt goed af. Of passendalen, dat kan ook, van die goeie doorleefde kaas. Als je nu geen wetteltjes in huis hebt of zo, is geen enkel probleem. Je pakt gewoon een builing of een chipolata en je raspt die gewoon goed royaal over die salaat. Ons boeman deed er altijd iets bij. Iets super lekker, iets heel pittig. Spekjes. En dat mag niet ontbreken in deze gerechtje. Goeie spek. Echt een groot, goed stuk spek. Dat je zo... Allee, in Leuven zeggen ze gewoon van het gat. Recht van het gat eigenlijk. Je moet dat bloed nog rieken. Zo. Dat hebben we nodig. En dat gaan we straks even lichtjes aangaren in de pan met kleibekken boter. Goed, als die boter goed gegaard is, als die boter goed bruin is, dan pak je gewoon je spek en je pakt de kant van het vel van het varken, die leg je dan gewoon in je pan. Voilà. En dan laat je gewoon even toeschroeien, even garen en over een paar minuten gewoon de andere kant. Voilà. Super simpel, super lekker.